man ook. Kom aan. Kom aan. Kom aan. Kom aan. Kom aan. Hey. Nee, maar als ik daar opsta, dan kan ik gewoon alles goed filmen, weet je. Bedankt voor alles. Hallo, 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 mensen, mensen, mensen. Dit is geweldig wat jullie hier doen en nee, even rustig alsjeblieft. Hé meneer, hallo. Hallo. Nee mensen, voor de mensen hier die mij op Facebook volgen, ik zet soms nog wel eens rapteksten of iets, een beetje rijmdingen. Ik ben geen rapper, maar ik heb iets voor de spelersgroep gemaakt. En dat wilde ik graag met jullie delen en ook met de spelers zelf. Ja? Oké, het is de Deventer. Anton in Deventer. Anton in Deventer. Oké, ja. Binnenkort, kom. Oké, ja, het zijn gewoon 2 zinnetjes voor elke speler als het ware. Nick Masman die is er niet, maar toch omdat hij bij de groep hoort. Nick Masman, drink alsjeblieft niet te veel champagne. Want vanaf dinsdag vertegenwoordig jij ons bij Jong Oranje. Jan Kromkamp, die man bleef altijd cool. Die kwam met zijn zakken vol van Valencia vanuit Liverpool. Die Hikkers wat een vent. Geen Brabander die hem na de goal in Dordt niet kent. Job van der Linden, onze specialist in vrije trappen, wist op belangrijke momenten aan te zetten met deze grappen. Khaled Karami, beter bekend als marathonloper, kwam binnen met niks, maar is nu vooral onze nieuwe sloper. Joran Pot, een held met een missie, ging zowel met Zwolle als met Eagles naar de eredivisie. Joey Suk, McDonald dief, is en blijft in Deventer, voor iedereen altijd geliefd. Leon Kaak ging failliet, waardoor hij bij ons zou belanden. En kijk nu, hij staat hier met een biertje in beide handen. Manix Kolder, een echte goaltjesdief, is op zijn oude dag voor Go Ahead nog altijd heel erg actief. Quincy Promes, mijn kleine broertje uit Amsterdam. Wij zijn zo close, wij noemen elkaars moeders zelf mam. Sander Houtkoop, een sneltrein op dansvoetjes. Voor elke bek een plaag, rent ze voorbij en doet ze niet eens de groetjes. Sjoerd Overgoor, onze Schipper koning, is sinds vorig jaar op zoek naar zijn Colbert in zijn gloednieuwe woning. Rico Wolfer kwam ik altijd tegen in Heerenveen. Heeft al sinds jongs af aan een fijne trap in het linkerbeen. Cas Peters wilde nooit dansen voor zijn fans, maar binnenkort geef ik hem op bij So You Think You Can Dance. Ruud Wellenberg, een vent op wie je altijd kunt steunen, vraagt elke training weer, Mies, wanneer gaan we weer peunen? Jasper Heusingveld, je hoort of ziet hem maar zelden, maar als hij speelt, was hij altijd een van onze helden. Cedrino Michijan kwam bij ons binnen in een grijze Honda. Hij kreeg bijnamen als Booba Bala en sinds gisteren zelf meneer Anaconda. Michel Gersmulkers waren wij door een blessure erg lang kwijt. Die gek maakte een slijding van achter in zijn eerste oefenwedstrijd. Gio Philips legde bij Vitesse elke keeper het zwijgen. Daar gaat Go Ahead de komende jaren heel veel plezier van krijgen. Patrick Termaten, hooligan of speler? Want er zijn altijd bij elke wedstrijd is hij een hooligan of speler. Dennis Sturridge, baltovenaar, een ware illusie. Ik hou van deze Turku, al hadden we elke training ruzie. Racet Schuurman, met hem valt altijd feest te vieren. Hij is Go Ahead / Barco in zijn hart en nieren. Hey, Omar Kafak, onze swagger speler met flair. Hij is de eerste amateurspeler die ik ken als miljonair. Kevin Spanjaard, jouw accent versta ik soms niet.
maar je voeten spelen voor je. Daar is ieder mens het wel mee eens, toch of niet? Bad Vriends en Sandro Schenk, die doe ik maar in één. Want onze Sek en Cody doet toch alles samen. En zijn niet voor elke Mosby, maar voor elke spits een groot probleem. Iets zeggen over mezelf is als kijken in een spiegel. Nooit tevreden over iets als het eten van een beagle. Going is mijn precious, zoals de ring dat is voor Smeagol. Misschien ga ik na dit seizoen weg, maar ik blijf voor altijd een echte eagle. Dank jullie wel, hè! Go ahead, Eagle! Go ahead, Eagle!